is een man en dat door een accident met zijn motocyclet en hij was bekend dood, maar hij laat er toch inkomen. En direct naar de 100 gebeld en dan direct naar de pastoor in de hand had. En de pastoor gaat direct afkomen voor je dan te berichten, zo gezegd. En dan de mens zei, jongen, het is een Franstolke, en zei dat dat accident gedaan heeft. Hoe zei de pastoor, ik kan niet Frans, hè. Maar jongen, zei de juster, ik kan toch goed, maar expliceren, ja, gelijk als ik kan, maar ik kan toch wel Frans zeggen. Zeg het geen Frans, ik zal het niet vertellen, zei de schuit. Zal de wijne, en de pastoor uit onze leven hier, Kroos, hij zei, zie hier dan heer. Jong, zei hij. Voici monsieur, zei hij. Bekeer u. Retournez-vous, zei hij. Binnen een uur bent u in het paradijs. Dans une heure, vous êtes à Paris.